6 jaar cel en tbs geëist in zedenzaak Waterland-Kerkje. Het is maandag 16 november, dit is Zeeland Nu. Verdachte volgens OM ontoerekeningsvatbaar. Meer coronapatiënten in Zeeuws-Vlaanderen. En hardlopen, ook als je dementerend bent. Dames en heren, goedenavond. Volgens verdachte Pascal P. was er geen sprake van dwang bij het misbruik van de dochters van zijn vriendin. Dat bleek vandaag in de rechtbank in Middelburg. Toch is dat volgens het Openbaar Ministerie wel degelijk het geval. Het OM eist dan ook 6 jaar gevangenisstraf en tbs met dwangverpleging voor de hoofdverdachte van de omvangrijke zedenzaak in Waterland-Kerkje. Een stiefvader zou een steunfiguur in het leven van een kind moeten zijn. Daarnaast is de relatie tussen een stiefvader en een dochter van belang voor het later kunnen opbouwen van een eigen evenwichtige relatie met een partner. Maar in plaats van zijn stiefdochters verder te helpen opgroeien tot evenwichtige volwassenen, heeft hij hun onschuld afgepakt en hen fysiek, maar vooral geestelijk zwaar beschadigd. Volgens het Openbaar Ministerie heeft Pascal P. de 2 minderjarige dochters van zijn vriendin ernstig en veelvuldig seksueel misbruikt. Bovendien zou hij een van de dochters honderden keren door andere mannen hebben laten misbruiken op parkeerplaatsen in Zeeland en in Belgische parenclubs. De dochters werden veelvuldig gedrogeerd met slaapmiddelen, drugs en alcohol. We gaan naar verslaggever Mercy Kamermans bij de rechtbank in Middelburg. Mercy, een eis van 6 jaar en tbs. Hoe is het Openbaar Ministerie tot die eis gekomen? Ja, het gaat om een hele waslijst aan strafbare feiten, totaal 13. Natuurlijk het misbruiken van de 2 zusjes, maar ook het misbruiken van 3 vriendinnetjes van hen. Het bezitten van kinderporno, het verspreiden daarvan en ook uitbuiting. Want een van de slachtoffers moest ook seks hebben met andere mannen. Ja, de advocaat van een van de slachtoffers en ook haar vader die gaven aan dat ze de straf veel te laag vonden. Maar de officier van justitie zei, ja, dit is toch wel echt gangbaar als je kijkt naar vergelijkbare zaken. En zei hij, ik moest ook rekening houden met het feit dat deze man gedeeltelijk ontoerekeningsvatbaar is. En ja, dan krijg je dus een wat lagere straf, 1/3 lager. Anders had hij 8 jaar kunnen eisen. Je hebt natuurlijk ook nog wel de tbs en dat kan tot in lengte van dagen steeds weer verlengd worden. Ja, de advocaat van de verdachte, die vond de straf natuurlijk aan de hoge kant. Die reden is dat de feiten onder invloed van diverse persoonlijkheidsstoornissen zijn gepleegd. En zoals de psycholoog ook oordeelde, dit heeft de vrije wil beperkt. Aldus stelt de verdediging zich op het standpunt dat wanneer wordt gekomen tot een bewezen verklaring en wordt bepaald dat de cliënt ter beschikking dient te worden gesteld met verpleging van overheidswegen, de straf die daarnaast wordt opgelegd dient te worden beperkt tot de tijd die hij reeds in voorarrest heeft verbleven. Ja, Mercy, zijn advocaat vindt dus eigenlijk tbs genoeg en geen gevangenisstraf of daarnaast. We hebben het dan over die mannelijke verdachte. Wat is er vandaag eigenlijk gezegd over de rol van zijn vriendin, de vrouwelijke verdachte? Ja, vandaag werd niet haar zaak behandeld, maar ja, zij kwam natuurlijk wel ook veelvuldig voor toen de feiten werden opgelezen. Het blijkt uit heel veel chatgesprekken die ze hebben onderschept, ja, dat ze voortdurend samenwerkten. Ze hadden het er bijvoorbeeld over hoe ze samen de meisjes konden drogeren, wat nou het beste was, een pilletje of GHB toedienen. Ze bespraken ook samen op de chat hoe de vrouwelijke verdachte pleegmoeder kon worden om nog meer kinderen in huis te halen. En ook hadden ze chatgesprekken over het uitnodigen van vriendinnetjes van de dochters voor logeerpartijtjes. En ja, allemaal met maar 1 doel. Ja, toch ook wel gruwelijke details, ook weer vandaag. Het gaat op medisch vlak niet goed met de vrouwelijke verdachte. Wat is er bekend over het vervolg van haar zaak? Waarschijnlijk gaat haar zaak woensdag verder. Het is wel de vraag of ze ook fysiek aanwezig zal zijn in de rechtbank of via een live-verbinding de zaak zal volgen vanwege haar gezondheid. Morgen neemt de rechtbank van Middelburg definitief een beslissing hierover. Verslaggever Mercy Kamermans, dankjewel. Vanaf volgend jaar komt er ook in Zeeland extra geld voor het onderwijs om de gevolgen van de corona te verzachten. Het kabinet heeft 210 miljoen euro uitgetrokken om over het hele land te verdelen. Het klinkt wel veel geld, 210 miljoen euro. Maar dat is voor alle typen onderwijs in heel Nederland. Dus Zeeland is maar een 1/57ste deel van Nederland, als je kijkt naar het inwoneraantal. Dus dat is maar een klein gedeelte is voor Zeeland. En dan moet je dus ook nog verdelen onder elkaar. Tussen hogeschool, middelbaar onderwijs, voortgezet en primair onderwijs. Dus je zou gewoon moeten kijken naar samenwerking. En die samenwerking is er in Zeeland. Dus we kunnen gewoon kijken, jongens, kunnen we iets samen aanpakken? Kunnen we mensen samen benoemen?
En dan zorgen we dat we ze verdelen op die plekken waar ze nodig zijn. Bij zo'n samenwerking zou je dan volgens Van Kampen kunnen denken aan een pool met onderwijspersoneel waar een hele groep scholen gezamenlijk gebruik van kan maken. De Westerschelde Ferry wordt toch niet overgenomen door de NV Westerschelde Tunnel. De Raad van Commissarissen en de directie van de tunnel willen niet dat de veerdienst tussen Vlissingen en Breskens meegesleurd wordt in de politieke discussie. Die is er natuurlijk op dit moment over het tolvrijmaken van de tunnel. In plaats van een overname blijven de bedrijven wel nauw samenwerken. Het gebeurt onder meer door een manager van de tunnel deels in te zetten voor directietaken bij de veerdienst. Het aantal coronapatiënten in ziekenhuis Zorgzaam neemt toe. In Terneuzen zijn nu 13 Zeeuwse patiënten met een ernstige COVID-infectie opgenomen. De afgelopen weken steeg het aantal coronabesmettingen in Zeeuws-Vlaanderen. En dat vertaalt zich nu naar meer ziekenhuisopnames. In Goes liggen 4 Zeeuwse coronapatiënten. Waar vuurwerk tijdens de komende jaarwisseling verboden is, geldt dat niet voor karbietschieten. Nog niet, want als het aan de Bond van de BOA's ligt, moet ook deze traditie verboden worden komende 31 december. In Zeeland wordt jaarlijks op een aantal plaatsen met karbiet geschoten. De verwachting is dat het dit jaar wel eens veel populairder zou kunnen gaan worden als alternatief voor vuurwerk. Jan Boot houdt erg van hardlopen en Dirk de Corné ook. Tegenwoordig lopen ze vaak samen. Voor de gezelligheid, maar ook omdat Jan dementie heeft en niet meer alleen op pad kan gaan. Zo moeilijk is het niet om iets voor een ander te doen. Soms betekent het alleen maar een hardloopoutfit aantrekken en een rondje rennen. Je kunt er iemand dolblij mee maken. Ik moet iemand hebben die de weg weet. Dat lukt me hier ook niet meer. Jan Boot uit Zierikzee is nog geen 60 en heeft dementie. Dan wordt het leven moeilijk. Nou, dat rennen, dat gaat nog wel. Dat gaat wel. Maar mijn geheugen, hè, dat gaat kapot. Ik heb me eigenlijk bij neergelegd. Wat niet gaat, dat doe ik niet meer. En de rest wel. En hardlopen, dat kan dus nog wel, dankzij de hulp van zijn hardloopmaatje. Als iedere Zeeuw iemand zoekt waar je iets samen mee kan doen wat je zelf ook leuk vindt. Dus zoek het niet te ver weg van ik moet vrijwilligerswerk doen, dat moet of zo. Nee, doe gewoon iets wat je zelf ook leuk vindt. Dan lossen we volgens mij heel veel problemen allemaal op. Ze ontmoeten elkaar bij de dagbehandeling voor jonge mensen met dementie, waar Dirk bij betrokken is als stafdirecteur van zorgorganisatie SVRZ. Je ontmoet elkaar als 2 mannen die hardlopen leuk vinden. En dan doe je eigenlijk gewoon de dingen die kunnen. En het mooie, professioneel gezien vind ik natuurlijk ook dat ik ook op deze manier een beeld achter de ziekte krijg. De gesprekken die ik heb met Jan, zien hoe dingen achteruit gaan, hoe je vecht tegen dingen, hoe je soms er juist bij neerlegt. Ik vind het heel mooi om dat van mens tot mens te zien. Hoe gaat het? Ja, goed hè? Ja. U houdt het nog vol? Jawel. Ja. Een halve marathon rennen over het mooie zonnige Walcheren. Jan Boot kan het nog. Dankzij zijn hardloopmaatje die hem de weg wijst, zodat hij niet hopeloos verdwaalt. En toch, hij merkt dat hij ook lichamelijk achteruit gaat. De halve is net zoals voor mij nu net zo zwaar als toen voor de hele marathon. Voor mij, ja. Dan voel je dat het achteruit gaat, hè? Ja. Maar ja, ik loop nog. Ik blijf lopen, hè. Dat is heel zwaar. Maar ja, daar is hij ook voor. Hè. Prachtig weer. Zo'n halve marathon gaat nog wel. En dat is fantastisch om te zien. Knokken. Ja, heel blij mee dat ik hier ben. Het was een hectische zomer voor voetballer Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden. Clubs uit heel Europa zaten achter het talent aan om hem in te lijven. En nu de rust is teruggekeerd, is Van Hekken eigenlijk geruisloos basisspeler geworden bij Heerenveen. Op een steenworp afstand van het Abel Lenstra stadion in Heerenveen is dit het veld waar Jan-Paul van Hekken tegenwoordig traint. Na een hectische transferzomer kwam Van Hekken in Friesland terecht. Iedereen was positief en dan komt de zomer eraan en dan gebeurt er heel veel. Ik
ik weet nog dat we ook in de voorbereiding stonden. Wat ga je naar Monaco toe, wat ga je doen? En uiteindelijk denk ik dat ik nu wel een hele mooie stap heb gemaakt en dat ik hier prima op mijn plek ben. Van Hekken wordt door Heerenveen een jaar gehuurd van het Engelse Brighton en Hove Albion. De club uit de Premier League troefde andere Europese clubs af in de strijd om de handtekening van de Zeeuwse verdediger. Premier League natuurlijk is een droom voor elke jonge jongen, denk ik, om daar onder contract te staan. En natuurlijk ook een droom om daar uiteindelijk te gaan spelen. En ja, Brighton is natuurlijk gewoon geweldig. Maar dus nu eerst een jaar rijpen in de eredivisie bij Heerenveen. Van Hekken is nu een aantal maanden weg uit Zeeland, maar ziet in Friesland veel gelijkenissen met zijn thuisprovincie. De mensen hier zijn wel wat rustiger en nuchterder. Dus ja, op zich, ik vermaak me hier wel, dat komt wel goed. Ja, spreek je eigenlijk al een woordje Fries? Nee, ja, Otmon, hè. Ja, dat kan heel Nederland natuurlijk. Daarom, dat ik ook. Nee, ik spreek geen Fries. Soms spreek ik het hier zo of hoor ik het in de supermarkt. En dan probeer ik ernaar te luisteren, maar daar kan ik er eigenlijk niet zoveel van maken. Voor het eerst 300 kilometer van huis betekent ook voor Van Hekken dat hij een eigen huishouden heeft. En dat is op sommige vlakken nog best even wennen. Ja, natuurlijk heel anders dat je voor jezelf moet koken, voor jezelf moet zorgen eigenlijk. Ik ben ook niet zo goed in koken, dus het gelukkig maar dat ik een goede vriendin heb die wel goed kan koken. Dus nou ja, maar het valt wel prima. Terug naar het voetbal, want sinds de dag dat hij bij de club binnenkwam is hij voor zijn trainer Johnny Jansen van grote waarde. Hij heeft zo'n karakter wat hier bij Heerenveen enorm goed past. En het onverzettelijke en alles willen winnen. En dat karakter past ook gewoon bij ons. En dat hebben we ook nodig in ons elftal. Dus hij is echt een enorme aanvulling aan ons team. 2 jaar terug nog samenvattingen dat ik bij Goes speelde. En dat je voor promotie speelt naar de 3e divisie. En nu speel je in de Eredivisie en gaat daar eigenlijk ook alles goed. Dus ja, dat is natuurlijk wel bizar als je daar naar terugkijkt. Met zijn blonde haren en de pompenbledden op zijn borst lijkt Van Hekken op een echte Fries. Zijn trainer vindt Van Hekken en Heerenveen dan ook een hele goede match. We hebben hier een Zweed gehad, daar wordt hij al een beetje mee vergeleken, met Petter Hansson. Nou ja, die had ook dat onverzettelijke. Nou, dat heeft hij ook. Dus, maar inderdaad, dat heeft hij zelf ook gezegd. Hè, de mentaliteit die hij heeft, dat past hier ook. En zijn Zeeuwen en Friesen dan hetzelfde? Dat weet ik niet. Maar hij brengt wel iets met zich mee wat hier thuis hoort. 2 jaar terug zagen we Van Hekken nog feestvierend bij Goes omdat hij promoveerde naar de 3e divisie. Daarna is het voor de verdediger allemaal snel gegaan. Ik zat gewoon op school, ik had gewoon een studentenleventje, voetballen bij Goes dan. En natuurlijk heel anders, amateur is gewoon dat je gewoon na de wedstrijd ga je de kantine in en dan kom je ineens in het profvoetbal, is alles heel anders. Ja, dat is natuurlijk wel mooi dat je gewoon van zeg maar, het onder dan naar het boven gaat. Het was eerst nog aan de grijze kant. Vooral op Tolen en Schouwen-Duiveland vielen enkele buien. Maar vanmiddag kwam de zon er gelukkig toch nog door en werd het uiteindelijk 13 graden. Morgen begint opnieuw bewolkt met plaatselijk motregen. Morgenmiddag en morgenavond zijn er opklaringen. Maar ook dan kan er nog een enkele bui vallen. En hoe viert Zeeland dit jaar de jaarwisseling eigenlijk? Wordt het saai en stil? Of gaan we, ondanks alle coronabeperkingen, toch nog feestelijk het nieuwe jaar tegemoet? Nou, daar zit je dan. 31 december, op de bank, alleen, of met z'n tweeën, dat mag misschien nog net. Moet je die hele schaal oliebollen in je eentje wegwerken. Waarschijnlijk mag je geen vuurwerk afsteken. Nou ja, en zo'n bubbeltje is toch ook alleen maar lekker als je kunt proosten op het nieuwe jaar met iedereen. Ben ik nou de enige die dit heeft? Op onze site staat een enquête over oud en nieuw, want wij zijn ontzettend benieuwd hoe Zeeland de jaarwisseling viert dit jaar. Succes en proost. Meer dus op omroepzeeland.nl. Straks een nieuwe aflevering van Museum TV, gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Jules Gernaert. En ik wens u alvast een hele fijne maandagavond.